Even mijn grammatica pet opzetten, want studenten, ja, het is weer eens tijd voor een video over grammatica. Over voegwoorden en bijzinnen, 4 voegwoorden en heel veel bijzinnen. We hebben niet veel tijd, want het leven is kort, dus laten we beginnen. Nadat, voordat, zodat en doordat. We beginnen makkelijk, denk ik, maar daarna wordt het iets moeilijker. Laten we beginnen met de eerste, nadat. Nadat betekent later dan iets anders. Bijvoorbeeld, ik ga naar het park nadat ik gewerkt heb. Of ze moet een baan vinden nadat ze klaar is met school. Of nadat we studeren, eten we altijd samen. Oké, wat zie jij hier? Ten eerste, nadat heb jij altijd een werkwoord nodig. Je kunt niet zeggen, ik eet ijs nadat pizza. Nee, ik eet ijs nadat ik pizza eet. Het andere, en dit is voor alle voegwoorden met een bijzin, want alleen van want, en, of, dus, maar hebben we hoofdzin met onderwerp werkwoord. Maar voor de rest van de voegwoorden hebben wij hoofdzin, bijzin. En als jij met de bijzin begint, zoals deze laatste, nadat we studeren, eten we altijd samen, dan gaat er een komma tussen de 2 werkwoorden uit de 2 zinsdelen, tussen studeren en eten. Nu een paar vragen aan jou. Misschien kun jij deze beantwoorden voor jezelf. Wat ga jij doen nadat jij gestudeerd hebt? Nadat ik gestudeerd heb, bijvoorbeeld, ik ga meteen slapen nadat ik gestudeerd heb. En wat ga je doen nadat je gegeten hebt? Ik ga mijn tanden poetsen nadat ik gegeten heb. En wat gaan jullie doen nadat jullie gesport hebben? Nadat we gesport hebben, gaan we douchen, hoop ik. Dan hebben we ook voordat. Voordat betekent eerder dan iets. Niet later dan iets als nadat, maar voordat iets anders gebeurt. Ik eet nooit voordat ik sport, want dan krijg ik buikpijn. Ze kijkt in haar agenda voordat ze ja zegt. Anders kan ze misschien niet. En dan moet ze weer bellen, nee sorry, het kan toch niet. Jullie studeren voordat jullie het examen doen. Ja, ga niet studeren na het examen, ga studeren voor het examen. Alsjeblieft. En wat doe je voordat je gaat slapen? Voordat ik ga slapen, lees ik een boek. En wat doe je voordat je eet? Ik was mijn handen voordat ik eet. Voordat ik eet, was ik mijn handen. En wat doe je voordat je spreekt? Ik wacht op mijn beurt voordat ik spreek. Of ik denk na voordat ik spreek. Oké, dus nadat en voordat gaan over tijd. Er gebeurt iets of jij doet iets. Wat gebeurt daarvoor? Wat gebeurt daarna? Maar nu wordt het iets moeilijker, want we gaan verder met zodat. Zodat betekent eigenlijk om iets anders te doen. Bijvoorbeeld, de studenten studeren. Waarom? Wat is het doel? Zodat ze het examen kunnen halen. Ze koopt geen nieuwe kleding, zodat ze geld heeft voor een nieuwe telefoon. En wij nemen een week vrij om wat te doen? We nemen een week vrij zodat we op vakantie kunnen gaan. Dus waarom koop jij geen nieuwe schoenen? Zodat ik een cadeautje kan kopen voor mijn moeder, want die is bijna jarig. Zodat ik een cadeautje kan kopen voor mijn moeder, koop ik geen nieuwe schoenen voor mezelf. Waarom sport jij alleen en niet met een vriend? Zodat ik muziek kan luisteren, studeer ik alleen en niet met een vriend. En waarom ga je zo vroeg naar bed? Zodat ik morgen fit ben, ga ik vandaag vroeg naar bed. Oké, dus zodat zeg je om aan te geven wat jouw doel is.
Wat is het effect van jouw actie nu? Ik spaar geld, zodat ik iets kan kopen. En het lijkt een beetje op dus. Ik spaar geld, dus ik kan iets kopen. Ik spaar geld, zodat ik iets kan kopen. Maar nu de moeilijkste voor veel mensen en dat is doordat. Doordat is een beetje als omdat of want. Het geeft aan waarom iets is. Mijn Nederlands is goed doordat ik veel huiswerk krijg. Daarom is het goed. Ik kan voor school trainen, sporten, doordat de sportschool vroeg open gaat. Daarom kan ik vroeg sporten. En doordat de koffie op is, kan ik je alleen thee geven. Sorry. Nu, wat is het verschil met omdat? Doordat en omdat. Dat komt over één moment, dus blijf kijken. Nu eerst een vraag aan jou. Waarom heb je een nieuwe baan? Ik heb een nieuwe baan doordat de directeur een vriend is. En waarom ben je te laat? Ik ben te laat doordat er veel verkeer op de weg was. Doordat er file stond. En waarom stond er een file? Doordat er een ongeluk was gebeurd, stond er een file. Oké, dus wat is nu het verschil tussen doordat en omdat? Het grootste verschil is dat doordat gaat over een effect en omdat om een reden. Wat betekent dat? Kijk even goed naar deze 2 verschillende zinnen elke keer met doordat en omdat en kijk of jij het verschil ziet. Mijn Nederlands is goed doordat ik veel huiswerk krijg. Dat is een effect. Dat doe ik niet zelf. Dat is niet mijn mening. Mijn Nederlands is goed omdat ik veel studeer. Dat doe ik zelf. Dat is mijn gevoel. Dat is geen direct effect. Ik kan voor school trainen doordat de sportschool vroeg open gaat. Maar ik kan voor school trainen omdat ik een abonnement heb. Dat abonnement heb ik zelf gehaald. De sportschool heb ik niet zelf geopend. Ik heb een nieuwe baan doordat een collega mij getipt heeft. Deze collega heeft mij een tip gegeven. Heb ik niet gedaan. Ik heb een nieuwe baan omdat ik mijn oude baan niet leuk vond. Dat is mijn gevoel, dat is van mij, omdat. Simon komt te laat doordat er een file op de weg stond. Dat deed Simon niet zelf, hopen we. Of Simon komt te laat omdat hij wilde uitslapen. Dat wilde hij zelf. Ik hoop dat het verschil een beetje duidelijk is, maar Nederlanders gebruiken dit vaak door elkaar. Dus geen zorgen als jij een foutje maakt. Even oefenen nog, wat denk jij doordat of omdat? Nummer 1. De planten gingen dood, ze te weinig water kregen. Omdat of doordat? Het antwoord is doordat, want de planten kunnen dat zelf niet doen. Nummer 2. Ze nam een taxi, de trein vertraging had. Het nemen van een taxi, ja, dat kan ze zelf doen, want ze kan ook wachten. Nee, zij kiest voor een taxi, dus omdat de trein vertraging had. We openden de ramen. Het te warm was in de kamer. Ja, te warm voor wie? Dat voel ik, dat is mijn gevoel dus. Omdat het te warm was. Hij viel, er olie op de vloer lag. Ja, hij viel, dat was een effect van de olie, doordat er olie op de vloer lag. De temperatuur in de kamer steeg, de verwarming kapot was. Dit is weer een direct effect, dus doordat de verwarming kapot was. Hij belde een monteur, zijn auto niet wilde starten. Dit is weer iets dat hij zelf beslist, dus het antwoord is omdat zijn auto niet wilde starten. Hij kon ook de trein nemen of de monteur morgen bellen. Hij had een keuze. Ik kocht nieuwe planten, de oude waren doodgegaan. Dit is weer mijn keuze. Ik hoef geen planten te hebben, maar ik kies ervoor dus omdat de oude waren doodgegaan. En hij ging naar de dokter. Hij gevallen was. Is dat een direct effect? Als jij valt, ga jij automatisch naar de dokter? Nee, dus omdat. Hij is gevallen en hij denkt, oh, ik moet naar de dokter. Ik maak een afspraak omdat ik gevallen ben. De auto startte niet.
de accu leeg was. Ja, dit is weer een direct effect. De accu is leeg, dus de auto start niet doordat de accu leeg was. En de trein had vertraging. Een boom op het spoor gevallen was. Is dit een beslissing? Is dit een gevoel? Of is dit een direct effect? Dit is een direct effect weer, dus doordat er een boom op het spoor was gevallen. Ik hoop dat het duidelijk is. Laten wij nog even zinnen maken zelf met alle 4 de voegwoorden. Je hebt hier 2 zinnen, maak hier 1 zin van met het voegwoord. En dat kan op 2 manieren, want jij kunt beginnen met het voegwoord of het voegwoord in het midden doen. Nummer 1, ik eet pizza, jij hebt pizza gegeten. Nadat, denk erom bij een bijzin gaan de werkwoorden naar achter, na het voegwoord. Dus ik eet pizza nadat jij pizza hebt gegeten. Of nadat jij pizza gegeten hebt. Dat kan allebei. Of beginnen nadat jij pizza hebt gegeten, eet ik pizza. Oké, als jij deze oefening even zelf wil doen, zet de video op pauze en doe deze oefening. Ik wacht even en dan geef ik jou de antwoorden. Oké, heb jij alle antwoorden? Ik geef jou de correcte antwoorden. We waren blij nadat we thuis waren gekomen, of nadat we thuis gekomen waren, of nadat we thuis gekomen waren. Nadat we waren thuisgekomen, waren we blij. Ik word nat, het regent hard. Ik word nat doordat het hard regent. Of doordat het hard regent, word ik nat. Ik neem een trein eerder, zodat ik op tijd ben. Of zodat ik op tijd ben, neem ik een trein eerder. Sophie gaat hard zoeken, zodat ze een mooi huis vindt. Of zodat ze een mooi huis vindt, gaat Sophie hard zoeken. Ali eet helemaal niets voordat hij hard sport. Voordat hij hard sport, eet Ali helemaal niets. Jan oefent elke dag, zodat hij de beste tennisspeler wordt. Zodat hij de beste tennisspeler wordt, oefent Jan elke dag. Ze schrijft heel snel, zodat ze snel klaar is. Zodat ze snel klaar is, schrijft ze heel snel. Ik neem nooit medicijnen voordat ik heel ziek ben. Voordat ik heel ziek ben, neem ik nooit medicijnen. Mijn vader was ziek doordat de vis bedorven was. Of mijn vader was ziek doordat de vis was bedorven. Doordat de vis was bedorven, was mijn vader ziek. En de laatste, de studenten raken in paniek doordat het alarm afgaat. Doordat het alarm afgaat, raken de studenten in paniek. Hoe was dit? Was dit makkelijk? Was dit moeilijk? Wil jij meer oefenen? Check dan misschien ook even de Kahoot. Ik zal de link in de beschrijving zetten. Die kun jij zelf doen als nog een extra test. Ik hoop dat dit niet te moeilijk was. Wil je meer dingen over grammatica horen? Schrijf dat in de reacties hieronder. Tot volgende keer. Doei!